See Mark for sale. Paniek nu ook bij Nederlandse vrouwen over lekkende borstimplantaten. Minister Schippers van Volksgezondheid roept vrouwen op zich te melden bij hun specialisten. En het zou om ongeveer 1000 vrouwen gaan in Nederland. Er zijn grote problemen met geïmplanteerde pacemakers van het merk St. Jude Medical. 14% van de apparaatjes blijkt niet goed te werken en dat kan levensgevaarlijk zijn. Artsen moeten terughoudend zijn met het plaatsen van zogeheten bekkenbodemmatjes bij vrouwen met een verzakking. Er kunnen namelijk ernstige bijwerkingen optreden. De Inspectie voor de Gezondheidszorg komt met dit advies na een onderzoek van bijna 300 klachten. Af en toe wordt het nieuws gedomineerd door een implantaat dat meer schade berokkent dan dat het goed doet. Wie waarborgt de veiligheid van een implantaat? De Nederlandse Inspectie voor de Gezondheidszorg luidt vorig jaar de noodklok. Ze komen met een stevig rapport naar buiten over de geringe veiligheid van medische hulpmiddelen. Dit doen ze naar aanleiding van het schandaal rond metaal-op-metaal heupen. Deze heupen geven metaaldeeltjes af die ernstige gezondheidsklachten veroorzaken. Er moeten strengere Europese regels komen voor de toelating van medische hulpmiddelen. Dat vindt de Inspectie voor de Gezondheidszorg na problemen met onveilige metalen kunstheupen. Het belangrijkste wat je nu kan zeggen is dat met dit voorbeeld, dit grote onderzoek wat heeft plaatsgevonden, dat dit veel breder geldt en dat voor elk implantaat dit hele kwaliteitsverhaal van het begin tot het eind beter moet kunnen volgen en dat dus op alle terreinen moet verbeteren. En dat geldt dus niet alleen voor dit verhaal, maar dat geldt voor alle andere implantaten die we binnen Nederland, maar binnen Europa binnenhalen. Kwaliteit wordt in Europa gewaarborgd door het CE-keurmerk. Dat merk je dat je overal op ziet staan. Op waterkokers, elektrische tandenborstels en speelgoed. Maar dus ook op medische hulpmiddelen. When you look at a CE mark, and when you go in the shop the next time, and you pick up a teddy bear, it's got a CE mark on it. And that is the same system that's been used for devices. En dit zijn de mensen waar het om gaat. Ze hebben hun foto via onze site geüpload, omdat ze een gezicht willen geven aan de mensen achter het implantaat. Allemaal hebben ze dagelijks pijnklachten. Maar voordat je een implantaat in mensen mag plaatsen, heb je als fabrikant een CE-keurmerk nodig. Want zonder dit keurmerk mag je als fabrikant je product niet verkopen aan artsen en ziekenhuizen in Europa. Hoe zit dit systeem in elkaar? Bij het Europees Parlement in Brussel maken ze algemene regels waar een product aan moet voldoen, de zogenaamde richtlijnen. Maar ieder land afzonderlijk mag bedrijven aanwijzen die toetsen of fabrikanten voldoen aan die richtlijnen, als een soort onderaannemer. De Inspectie voor de Gezondheidszorg houdt daar toezicht op. Die onderaannemers heten Notified Bodies en zijn commerciële keuringsbedrijven. Denk aan KEMA en DEKRA in Nederland of TÜV in Duitsland en Oostenrijk. Je betaalt als fabrikant deze Notified Bodies om je product te laten toetsen. In totaal zijn in Europa 69 notified bodies die naast speelgoed en elektronische apparaten ook medische hulpmiddelen mogen toetsen. Je mag als fabrikant zelf kiezen met welke notified body je in zee gaat. Je product hoeft maar door één van de 69 notified bodies te worden goedgekeurd. Als je je CE namelijk hebt, waar dan ook, dan heb je toegang tot de hele Europese markt. En zo werkt het systeem al jaren. Wij vragen ons af hoe makkelijk het is om als fabrikant een product op de markt te brengen. Maar waar beginnen we? We komen erachter dat een van de grootste notified bodies in Europa, BSI in Engeland, een cursus voor fabrikanten van medische hulpmiddelen aanbiedt.